Intro, het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, we zijn er weer met een splinternieuwe vlog en we zijn weer naar de rally van de Haspen nog bijna. Ja, toppen met Brentje hier, ja. Hallo. En we zijn met Sidderot bijna. Dat is hier vreselijk, we zijn stief vroeg moeten opstaan. Speciaal voor iedereen gasten. Allee, tot heb de KP, we gaan er niet te veel van klappen ook, want we kennen dat hier alweer. We zullen er weer heel aan zitten klappen. Ik weet het is lang geleden, maar hallo. We gaan kijken naar de rallyauto's, dat we toch een beetje actie zien, hè. Jebla. Hopla. Sta je dan een hund te pissen? Nee? Allee gast, kan je dan geloven is dat hund te pissen? Resten tussen een appelboom. Enfin.
Ja.